televisie. We hebben prachtige live muziek van die jongen. Onder andere van Gerbrich van Dekken. Ja, en Frieske Reggae, bestaat er zoiets? Ja, dat is er. Al 2 jaar op de radio en nu ook op televisie van de Joen. Rhythmix is in de studio. En mijn kader bij, die keer op zitten bij The Friends Connection, die jouter band. Wat is er van die band worden? Zij ziet het van u uit. En ik een beetje importeerd van de radio de mini-muziekquiz. We spelen hem als top 100 mini-muziekquiz in de studio. En je ook in ondertussen zelfs stemmen. www.friesketop100.nl of www.omroepfriesland.nl. Elke Friese stemmer krijgt van u zijn echte top CD cadeau. Ja. Live muziek nou eerst in de studio van Gerbrich van Dekken. Ze wordt begelaat door Gurbe Douwstra en Jan de Vries. Hier is ze mij meer als een vreun. Ja. Mijn leven wie, hij is altijd schaad. Ik wie alleen op een pad. O, zij ze men verlen en zij benauwd als wie ik ben. Doet de nacht net zwaarder koel en ik zag net verder woon. Vond ik die door 6 miljoen en namens me mij als wie het gewoon. Want als ik val, stond me vast. En ik hoor al door jou als mijn rest. Lik uit al het licht verdrukt, dan bist voor mij meer als een wat ik door en wat ik ben. Ik weet ook op die bouwen ken. Want nemen ons jou en mij samen, dan feels me zwaar, dan shows me nood. Want als ik val, als stoel me vast, ben ik overal door jou als mijn rest. Lik uit al het licht verdrukt, dan bist voor mij meer als een vreugd. Lik uit al het licht verdrukt, dan bist voor mij meer als een vreugd. Gerbrich van Dekken. Zij kocht ooit haar eerste gitaar bij Eddie Mulder. En Eddie Mulder, die maakt deel uit van The Friends Connection. The Friends Connection, daar hebben we al jaren niet meer verjet. Voor uw reden om eens verslagjouwer mijn kader op een paal te sturen. Ze is hier en Leot op ziek naar. Hoe is het toch met The Friends Connection? Ja, Geert en Wim. Ik sta hier bij de oude LTS in Ljouwert in het Nijlaan. En hier wen het kunstenaar Minne Hoekstra. Iselmar, ik hou van Iselmar. En Minne die had visite van Melvin en van Eddie. En dat zijn spelers van Friends Connection. Geef mij? Iselmar, ik hou van Iselmar. Nou, dankjewel. Ah, shit. Daar ben ik, man. Toen wij vregen als je het interview dwaan woest, maar in dit item voor de Frieske Top 100, toen zei de stel van nou, ik wil het wel opnemen in Minne zien wenning en tevens atelier. Waarom? Minne Hoekstra, kunstenaar, de grootste
woonkamer van Friesland, hè, van Friesland. Je schroest in verskes en ik heb begrepen dat je ook een hele grote poëzie schroest. Nou, de versjes schrijf ik overal en ergens. Maar hier hou ik ook de Leeuwarden poëzie aan, want dat klopt. Maar French Connection, hoe is het eigenlijk met French Connection? Nou, laten we zeggen, we bestaan nog steeds. Dit jaar 17 jaar, Eddie, geloof ik, hè? 18 jaar bijna. Wij bestaan nog steeds. Alleen de drukte, het is wat minder. Dus Eddie had toen een lied mij die met het veske Iselmar. En we hebben van het waar kan je vinden dat het in die Friese top 100 staan had, want het is gewoon een prachtig nummer. Hoe is het destijds kwam dat er zo'n rel om ontstaan is? Nou, dat rel wie misschien minder groot was als we net met lied meedien heen en het gewoon uitbracht wie. Dan is dat misschien net al. Maar ja, het geval was natuurlijk dat we later mee woonden. Volgens mij was dat Peter Bruinsma, een muziekkenner hier uit Leeuwarden. En die had ontdekt, om het zo maar te zeggen, dat het verdomd veel leek op een nummer van Kumbaya of zoiets. En we gingen in een rel. En wij werden binnen een dag 2 keer interviewd terug jammer. Maar je hebben toen vrijwillig hem die prijs waarom onlied aan de organisatie daarvan. Nou ja, zo, toen dat hele verhaal met die rel begon en toen er dus twijfels omtrent de integriteit van French Connection ontstonden, toen hebben wij met z'n trein de koppen bij een man stutsen en zijn van wij jou die prijs, waarom? Nou, het zo is, want we hadden nou weer even hoe gaan en zo'n French Connection kunnen we wel wat een boos broeken, vind ik eigenlijk. Kunnen we misschien ook de afspraak maken dat het oren hier om deze tijd dat ik je weg zit of waar dan ook maar, dat dan mij Eddie weer een nieuwe hit te pakken hast van French Connection. Nou, dat lijkt me wel een leuk idee. Eddie? Ja, maar ik wel. Ja. Maar, Ja. dan doen we het met jou. Mink en de Connectie. Oh, dit wordt wel heel spannend, mensen. Ja, nee, dat doen we. Haan erop. Je kunt al je zien. Heel Friesland is nou het zoeken dat wij daar een afspraak over maken hebben. Hahaha. Eddie? Ja. Ja. Minke die zorgt voor een eigen werkgelegenheid. Ik het heel goed tussen Altijd vers. Ja. Het is al een verschade duet nu aangongen. Dus we zullen zien hoe dit komt. Om tafel nou Gerbrug van Dekken. Dag Gerbrug, mooi is erbij. Wist om tafel. Er bent op paard met Gerbe Douwstra een soort. Heb ik het idee? Hoe komt het dan hem? Nou, ik kwam Gerbe een keer zien op een streetfestival een paar keer. En toen hebben we een keer wat aangepraat. En toen hij er nooit meer van mij aankwam, zei hij is gang. Oké, maar je past goed bij elkaar op je manier. Je vult elkaar aan, je schreeuwt de liedjes. Hoe mag ik me dat voorstellen? Ja, Gerbe vertaalt een prot voor mij. En hij helpt me. Maar als ik zelfs wat schreeuw. Dat is net zo heel vaak, jammer genoeg. En ja, we hebben gewoon een goede klik, zelfde muzieksmaak. En dan, ja, daar wist ooit begonnen, begreep ik mij. Corrie en de Rekels. Paste dat ik bij Gerbe? Dat vond Gerbe het mooist. Dat is voor jou toch wel eerlijk, hè? Ja, maar toen wie is toch zien, Gerbrich? Ja, daar had ik een keer een cd-speler mee won. En dat wie in die tijd een hoogstandje. Ja. Maar later heeft dus meer, best meer een beetje meer de country bluegrass-achtige kant uitgongen. Ja, en dat in het Engelstalig begonnen, dus met protocovers. Maar heeft dan een hoop van die cd's luisteren? Heeft er er voorbeelden bij? Van? Ja, nou vroeger vond ik het altijd al mooi klinken. Ik denk dat het een eerder verhaast. Dus ik val altijd weer van dat genre. En ja, ik vind eigenlijk de ouderwetse bluegrass het mooiste, zeg maar. Maar dat is een beetje op tempo. Ja, al die snaarinstrumenten vind ik heel mooi. Maar we kennen daar vooral van de ballade dus. Ja, dat is dan de keerzijde dan. Drukte en rust. Maar ik vind folk en ik vind vooral het vertellen van een verhaal ook heel erg. En ik denk de country vind ik heel mooi, want het is al, je krijgt zo triest en dat vind ik zo mooi. Hou van triest? Ja, ik hou van triest. Ach, van me toch? Ja, dan denk ik altijd van, goh, zo erg ga ik het dan nog net. Want het kan altijd nog erger. Oh, de helft er maar is dat iets makkelijks in die zelf of zo? Dat is dan opropst en dat best wat bekist? Ja, ik ken er wel wat mij. Ik heb me er wel in verpleegd, dus is maar. Nou, hij is een moeilijke noemer. Koos om beroemd uit de worden, zeg maar, in Friesland. Beroemd in Friesland. Maar Living Prayer van Alison Krauss. Ja. Komt dat echt op een mogelijke CD? Want het is eigenlijk nog nooit uitgebracht, hè? We hebben een soort op de radio eruit, maar het is net een keer. Nee, het is niet officieel uitgebracht. Nee, het is helaas net een cape. Maar ik ben al bezig met een album. Dus ik ben met de Tariginnings bezig. En
En ik hoop dat het in het vijfde jaar uitkomt. Dus En daar komt dat nummer ik op te staan? Dat kan zeker weten. Ja, dat ken ik nog eens, hè? Nee. En ik een snel nummer, wat we al kennen, van een Boetelandse bekende bluegrass of country ster. Nee, het is wel een snel nummer op. Ja, dat is wel een traditional west. Dus dat is wel een cover van een nummer dat heet Wichita. En dat is echt traditional. En het heet nou naar Wichita. Die is dan wel wat vrolijks. Ik heel triest, maar dan op een vrolijke manier. Ik wil naar Wichita. Ja, dat Wichita. hebben we al opname. Dat Ja. draaien we ook al zo. Het is Ja. ook een leuk liedje. Ja. Ja. Nou, hartstikke leuk. En dus jaren mij Gurbe speelt direct bij een grote rol in. Wis. Ja, Ja. oké. Dus, Nou, hartstikke leuk. Ze komt net van Gurbo, zoveel is duidelijk, hè? Ja, voor zon. Dat ben we nog net achter. Voor de volgende keer bewaren we dat. Ja. Dankjewel, Gerbrich. Oké, reggae, ja, dat is Jamaica. Reggae, dat is witte stranden, blauwe loften. Dat is tropisch, dat is exotisch. Reggae, dat is net de Frieske klaai. Dat is net een neerzige joen in november hier in deze provincie. Vergeet het al hier maar. Luister maar eens naar Rhythm Mix. Ik denk aan die, elke keer, ja het is weer elke keer, alleen nog maar om die. En ik wil met die, ik wil met die, ik wil met die, ik wil met die. Elke keer, ja het is weer elke keer, dus hij hiet de soep en brei. En ik moet die wel leiden, dan kan ik die wel krijgen. Ja, het zal mij benijden, dan mag ik mij daar vrijen. Want als ik daar zou zeggen, dan zeg ik de zinnen. Dan maak ik voort, want daar wil ik heen. En als ik daar zou zeggen, dan zeg ik de zinnen. Dan vleen ik omheen en wil bij beminnen. Ik denk aan die, ik denk aan die, ik denk aan die, ik denk aan die. Elke keer, ja het is weer elke keer, alleen nog maar aan die. Ik moet die wel leiden, maar kan ik die wel krijgen? En het zal mij benijden, en mooi het mij die vrijen. Want dat ik die zou zeggen, dan zeg ik de zinnen. Dan maak ik voort, want daar wil ik heen. En als ik die zou zeggen, dan zeg ik de zinnen. Dan vleen ik omheen en wil die beminnen. Ik denk aan die, ik denk aan die, ik denk aan die, ik denk aan die. Elke keer, ja het is weer elke keer, alleen nog maar om die. En ik wil mij die, ik wil mij die, ik wil mij die, ik wil mij die. Elke keer, ja het is weer elke keer, dus hij hiet de soep en brei. En ik wil nog steeds mij die, ik wil nog steeds mij die. Zij hiet de soep en brei, zij hiet de soep en brei. Ik wil nog steeds mij die, mij die, mij die. Zij hiet de soep en brei.
Ja. Ja, terecht applaus. Wat een heerlijk nummer, man. We waren nu op Jamaica. Reggae past toch wel bij Friesland, Willem, hè? Het is hier behoorlijk warm dus inderdaad. Kan hier wel. Het is hier prima, ja. Ja, nou ja, dit nummer, dat mag toch de top 100 in, of net dan? Dat vind ik wel, ja. Het is een leuk nummertje. We hebben het in 10 minuten bedacht, dus dat het als het vaak draait, dat betekent dat het leuk is. Dus. Ja, we hebben het helemaal, Wim zei het niet, we hebben het al helemaal plat draaien, het nummer. Hebben we dit in 10 minuten even in elkaar sleuteld? Dit heb ik in principe in 10 minuten bedacht, ja. En toen hebben we het een paar keer deurgenomen en toen was het klaar. Ja. Rasmuzikanten, hè? Nou, dat hopen we wel te wezen, ja. Ja. Nou, Riek Hakkenbord, niet de eerste, de beste natuurlijk. Echt nostalgische gedachten hoe Brimstone komen weer bij mij boven. Dat wie het, ach jongen, wist het nog? Die heerlijke band. Daar komt net van aan, hè? Nee, daar kom je net van aan. Nee. Ja, maar je wie toch ik Brimstone? Nou, nee, dat wil ik net zeggen. Willem wie Brimstone. Nou, daar zie je het Ik bij. zit er wel bij, ja. Vies het vervelend dat ze er net van aankomt? Ach nee, maar Elsie en heeft dat nou. Dat het, weet je, ooit eens een keer bekend mij worden, dat wordt dan heel iets weer neemt. Ja, het is een beetje het zwiebertje effect, ik kind ik het helpen. Ja, oké. Ja. Ja. Oké, nou ja, nee, maar dat bedoel ik net negatief trouwens. Ja, want het is een goede gevoel, zo'n leuke nostalgische gevoel, zo'n Brimstone. Maar wat ben de plan voor de toekomst? Mag het op de Friese tour meer, Willem? Nou, ik vind dat Fries wel lekker zingt. En aangezien er weinig reggae in Friesland is, denk ik van misschien is het wel leuk om dat te doen. Dat ligt het mij. En de Friestalige cd's zitten dus ook aan te komen. Komt de Friestalige cd, hoor? Ja. Wanneer komt die? Als de nummer klaar De Bas die een verschrikkelijk in lachen nu. Dit zijn ook iets van het banddiscipline. We zijn er al iets mee bezig, maar het komt echt goed. Oké, nou wij volgen hem. Wij hopen dat hij gauw komt, die cd. En hij is stembaar voor de Friese top 100 Brimstone, maar ik denk aan die. Ja, Brimstone, zei Geert, maar hij bedoelt vanzelfs Rhythm X. En ze stemmen op het Powwow Festival, kan ik er nog bij melden. Nou, wij hebben de top 100 mini-muziekquiz introduceerd. Of die introduceren we bij deze in dit programma. Komt eigenlijk een beetje van de radio, van de mini-muziekquiz in Muziek in Bedrijf. Een van de kandidaten daar vaak is Bernadette Brinksma. Dus het lijkt u leuk, van Sint-Niek, het lijkt u leuk om daar uit te nodigen als kandidaten in deze eerste top 100 mini-muziekquiz. Welkom. Dankjewel. Dat is echt een soort een simmer-deelnimmer in de mini-muziekquiz. Ja, klopt. Dan zie je het op de boord. Ja. En dan is het een leuke vakantie, want dan leer ik eens mij nog een leuke quiz. Ja. Ja, het wie eigenlijk verhaal. Ik bellen en dan wie ik het terug. En toen hier ik samen praatje. Ja. En toen wie ik op een gegeven moment het van maar eens kunnen. Ja, die is een berg schoonkocht. Hij heeft Ja. nou ook weer schitterende bondjes. Ja, klopt. Nee, die kunnen we er even net bij pakken op de buis. Maar en wist ik een hoop van muziek eigenlijk. Hoe wies ik het als kandidaat? Ik herinner me helemaal niks meer van haar popkennis, maar dat wie gewoon de allerleefste kandidaat. Maar een prachtig verhaal van een boord door de Friese wet, dus ik vond het geweldig. Oké. Ja. Goed, nou, welkom dus bij de succes. Dus neem het op, zien Gerber van Dekken, een soort insider in de Friese muziek in we zitten. Dus dus wij verwachten je dat stond er goed door. We beginnen bij de muziek. Top 100 mini-muziekquiz. Vraag 1 levert 1 punt op. Vraag 2 12 punten. Vraag 3 punten. En waar de meeste punten heeft, die wint het. Top 100 mini-muziekquiz. Zo is het. Dan geeft de hoogste stemmen. Voor alles daarbij. Oké. Vraag 1 hier. Zij en Trianka stien verliezen hier mij Famke in de Pijn op nummer 99. Famke in de Pijn, dat is een vertaling van een hit van Creedence Clearwater Revival van Hokker Noemer. Is dat van Have You Ever Seen the Rain, Lodi of The Bad Moon Rising? Ik begin bij die, Bernadette. Ja, ik denk C, omdat het het eerste nummer is die je kent. Wat denk je dan? Ja, ik denk ik C. Echt hier? Dat is... Hij is bij de fout. Oh, Het is de Bad Moon Rising. Ja. Vraag 2. Op nummer 98 verliezen hier het nummer Card Viewer van Wieren. Waar het van Wieren de thuisbasis? Daar komen ze mee. Uit mijn naam, uit Dijnem of uit Massem? Nou, daar eerst Gerbrug. Ik geef haar B. Ja, ik ben mooi. Is mooi? Dan geef je hem heel de gelijk op, zo. Ja, dat gaat lekker zo. Het is bij de fout. Het is net bij de fout. Ik kan het helpen. Ze komt uit Massem, dat is de thuisbasis, de Van Wierens. Die jaren bij Massem. Nou, je wiekt trouwens bij ons in het programma hier, live, Van Wieren. Derde vraag dan, dat is een beeldvraag. Ja, viel mij als een vogel en dan is niet alleen. Vraag mijn beeld erbij. Die twee, wie verliezen hier de sensatie in de Friese top 100? De sensatie. Maar liefst 3 noemers kwamen binnen in die top 100. Die twee, dat binnen Jacob Dijkstra en Krijn Dijkstra. En de vraag is, wat binnen die jongens van mijn koor? Binnen dat neven, broeren of ben ik in familie?
Ik denk C. Ja, ik denk ik C. Dat valt me, ik denk het zeker. Het is net te lullen, maar het is wel bijna goed. Geen familie. Het is geen familie. Nou, dan moeten we shootout organiseren. Een kampslagvraag. Een kampslagvraag, ja. Maar hoeveel nummers die Pieter Wilkens verliezen hier in de top 100 in totaal? Maar als hemzelf en als jouw troubadours en alle oren duetten en toestanden die hij die net. Hoeveel nummers? Ik gok 5. 12. Zo. Het is onvoorstelbaar, dat is precies goed. Het is 12 nummers. Ja, dat betekent dat Gerbrich Sorry Bernadette, helaas geen prijs, maar hartstikke leuk dat je wierst. En het brengt dus aan het eind van deze aflevering van de Top 100 op televisie. Nou, ik zei het al, na Wieke hier te gast, de band Van Wieren. We weten nou dat ze uit Marsum komen, vind je het nooit werk? Nee, dat is heel helder. En via de Country Wietske, uit jou denk ik. En Minke Adema, die keer dat bezitten bij Happy Postma. Dat is die blonde van Happy & Happy, dat je het even weten. We zoeken hem maar Nou, en stemmen, dat kind op friesketop100.nl. Breng vooral jouw eigen top 5. Breng die erin. En je dragen bij onder de top 100 2004, editie 2004. En de 50ste stemmer, die krijgt hem cadeau. De Frieske Top CD. Oké, Gerbrich, ga nou die plak achter de microfoon, want we hebben zelf nog 1 keer live muziek. Gerbrich, maar Jan de Vries op de accordeon, Gerben Oustra op de gitaar. Hier is tijdens je besluit van deze aflevering van de Frieske Top 100 op televisie. Voor deze week, Gerbrich van Dekker, maar bisto van mij. Graag wat naar je week. Dag. Door die als ik thuis kom, altijd diep en stiet. Door bist het lampenjacht, je zien het aan. Het beste dat me heel kan. Bist van mij, bist van mij. Doe bist de laatste strijd, die me altijd redt. Het zat als mijn paard wat lastig is en glad. Doe bist mijn beste hand en altijd waar. Het allerbeste dat me heel kan. Besto van mij, besto van mij. Doe bist voor alles zeer, mijn medicijn. De dik die me hoedt van waar en wie. Doe bist het stille eer in mijn orkaan. Het allerbeste dat me heel kan. Besto van mij, besto van mij. Besto